Sang. No pasidoro man. Of van mijn mannen man. Sang. Zei het hij? Ja, naar jou. Ja toch. Mijn man. Of aan. Sowieso. Zou het doen. Luister. Je weet niet wat je wilt doen of zo. Je weet toch? Maar we zitten gewoon hier achter. Pata. Drink wat toestanden, wat toebiri, wat barbecue en thai. Ja. Kan aan mij? Sowieso. Ja, je kan aan mij? Oké, let's go. Let's go. Sleutel alles papa, wat is er man? Huh? Southside, moe. Ja, maar wat? Hoe is binnen alles? Hier. Ja, hoe moet ik je uitleggen? Laat me. Je hebt zeker al gegeten. Man, ik heb een paar kippen gesloopt net man. En niet die kippen van kippen, maar ik heb een kip gesloopt net man. Hou op. Laat me wat eten man. Ja, je bent down? Normaal. Je bent down? Normaal. Je bent down? Zeg, je bent down ook, Anna. Let's go man. Welkom to the barrio man. Tori. Hou op. Ja man. Zie je dit? Het lijkt op Colombia. Tori, ze krijgen alleen maar... Meteen nou. If you want play patagon, la Simone, Jaim Kong. Against klein Colombia, jaboy. Normale shit. Ja man. Smoke op. Ja Hier man. in de hoed, gekke shit. Ja man, dat is bang. Kijk, Amneh. Je weet toch, mijn naam is Gekke Kale. Ik ga jullie gewoon in de hoed brengen wat ik doe, je weet toch? Ja. Against wat interview toch? Bijna. Maar nee, interview, nee. Hey. Smoke, we drinken. Interview, dit is mijn interview. Amneh. Gekke shit. Amneh. Amneh. Huh? En hij, shout out naar al die niggas die vastzitten, je weet sowieso, Spike. Je weet zelf. Ja man. Hij, af en toe iets. Coming soon, nigga. Wat is er, man? Op. Kom. Want we doen zo allemaal lang, kom. Kijk daar een nigger, hij pist. Kijk hem daar, hij pist. Shit. Zie je, toch nog aan die dingen hier gewoon. Niggas pissen gewoon wild en shit. Ah? Hou op, man. Kom binnen, kom. Kom binnen. Kijk nou. Kom binnen, man. Huh? Kijk die goons hier allemaal. Ze zitten hier, weet je nog? Door die euro. Ah, Starboys. Hey, kom hoor. Ach, rich dope is the lifestyle. Hou op man. That wild. Gek. Ik ga maar even verder doen, jongen. Wat een mevrouw zeggen dat is geen 5% uitspreken. Ik alleen